De gemeenteraad is in politiek beraad om de door het college voorgestelde bezuinigingen te bespreken. Vrienden, vrijwilligers, bestuur en personeel van het Stadsmuseum lieten blijken het ergste te verwachten voor het museum als de bezuinigingen doorgaan. Volgende week neemt de raad besluiten. Ach, meneer Gerritsen, u hoort die leus, hè? Ik hoor de leuzen, ja. En ik vind ook heel goed waar de mensen voor strijden. Laten we dat even voorop stellen. Het is altijd een hele goede keus. Je staat ergens voor, of nou, ik zie dat de borden staan van het Stadsmuseum dicht. Ik kan me dat goed voorstellen. Als je ergens voor staat, wil je er ook voor gaan. Toen die motie in de raad is aangenomen, of een abonnement was het volgens mij zelfs, om 2 miljoen te bezuinigen op de subsidies, hebben wij daar tegengestemd vorig jaar. Daar zijn we het ook niet mee eens. En zeker niet als het om cultuur gaat. En ja, dat valt nu toch al klappen. Als je het nog hier koppelt aan de coronacrisis, dan is het natuurlijk dubbel triest. Minder inkomsten en ook nog bezuinigen. Maar goed, wij als raadsleden moeten natuurlijk alles leuke keuzes maken en vervelende keuzes maken. We hebben een begroting waar wij rond mee moeten komen. Wij natuurlijk met forse opdrachten vanuit het Rijk zitten om natuurlijk de bezuinigingen te doelstellen. Wordt het dan niet tijd voor een soort gemeentelijke ongehoorzaamheid en een demonstratie van allerlei gemeenteraden in Den Haag? Zo van, hier klotsen tegen de plinten. Nou ja, goed, u zegt klotsen tegen de plinten. Kijk, we hebben natuurlijk een aantal verplichtingen richting onze inwoners van de gemeente Almelo. Dat is op het sociale gebied ook. Dat heeft te maken met jeugdzorg, dat heeft te maken met WMO. Daar gaat bijna meer dan 50% van onze begroting gaat er naartoe. Elk jaar komen wij tekort. Daar zijn wij ook stevig op aan het hameren. Maar wij moeten het doen met onze begroting. En onze begroting laat niet toe dat wij dus al het geld maar aan één groep kunnen uitgeven. Dus wij moeten dat eerlijk zien te verdelen. Nou ja, je kan op standpunt gaan staan en misschien ga ik dat wel doen bij de begroting dat je het niet kunt halen. Dan maar meer tekort. Ik heb naar de Rijksoverheid, die doet datzelfde. Die heeft ook de bankpersen aangezet en dan komt bijna 100 miljard euro de gemeenschap binnen. Ze hebben nog 4 miljard KLM. Dat kan dus nu allemaal, terwijl er nooit geld is. Ik denk, nou Almelo, ga maar op die tour. Laat tekort dan maar wat oplopen en maak niet de stad kapot. Want dat is wat er nu gebeurt. Stadsmuseum moet blijven. Stadsmuseum moet blijven. Stadsmuseum moet blijven. Stadsmuseum moet blijven.